In het Ljouwerter Historisch Centrum HCL is een bijzondere tentoonstelling openen van de verneemde Friese fotograaf Sjoerd Andringa. Het gaat hier net om zijn foto's, maar om de tekeningen en schilderijen die hij maken had. Andringa is een van de wichtigste fotografen van na de Tweede Wereldoorlog, maar een soort mensen weten net dat hij meer dan 2000 tekeningen en schilderijen maken had. Het was ongelooflijk, want toen wij voor 2 jaar de zolder oprommen, toen kwamen er meer dan 1300 tekeningen en aquarellen in. En Gert Elzinga en Rien Terpstra, dat is een zwager van mij, die had dat inventariseerd, die in de kunde oer. En toen zeiden we, ja, je moet gewoon een expositie en mogelijkwijs ik een boek van komen. Ik denk dat het heel waardevol is, want het jouwt heel een mooie Friesland is hiermee documenteerd op een wijze. Met zijn foto's is het natuurlijk die, met zijn filmpjes is dat die, maar op zijn schilderwerk en tekenwerk is het echt nog op een hele bijzondere, want hij wie op een bijzondere wijze die, want hij deed het heel precies, had een Friesland verslijn. Oud-commissaris van de Koningin Hans Wiegel opende de tentoonstelling en kreeg een exemplaar van het boek dat bij de uitstalling jet. Andringa kon er het zelfs vanwege seizoens net bijwezen. Dit is wat hij in 1993 in een interview op Omroep Friesland televisie zei. Waarom had hij naast foto's graag tekenen of schilderen? De vrouw die repeteert zich, de historie die herhaalt zich. En dan kun je het mooier misschien tekenen en schilderen. Dan zou ik mijn tijd in dit geval besteden om eens tekeningen, aquarels te maken. En dan ik vaak en volle wel in het boetlaan. Want ja, mijn eigen stukje laan is me vreselijk leven dierbaar. Maar als ik nog wel eens wat nieuwe objecten zien wil, wat nieuwe impulsen krijg wil, dan ga ik voor die inspiratie graag in het boetlaan.